seems too good to be true. I'm sure that my heart belongs to you. Though this seems too good to be true, I'm sure that my heart belongs to you. Ho, geen geflikvlooi voor het huwelijk, hè? Oppassen. Het was natuurlijk wel zo mooi geweest als de zoon eerst goedkeuring aan zijn vader had gevraagd. Maar we kennen Lucas Sanders allemaal. Die heeft in zijn hele leven aan zijn vader nog nooit ergens goedkeuring voor gevraagd. Dus dat laten we maar zitten. En dat hoeft ook niet, want mijn zoon is uitstekend in staat om zijn eigen keuzes te maken. Zeker in dit geval. Het is dat ik niet op mannen val, maar anders. Maar laten we beginnen waarvoor we gekomen zijn, dames en heren. Ervoor te zorgen dat deze twee geluksvogels op een legale manier de rest van hun leven samen gaan slijten. Menno Kuiper, vertraagt u aan te nemen als uw wettige echtgenoot. Lucas, ja. Niet te snel, ik ben net begonnen. Ik doe dit maar één keer in mijn leven, dus ik doe het goed, ja? We doen het nog een keer. Okay. Menno Kuiper, verklaart u aan te nemen als uw wettige echtgenoot, Lucas Sanders. En belooft u getrouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt? Wat is daarop uw antwoord? Ja. Lucas Sanders, verklaart u aan te nemen tot uw wettige echtgenoot, Menno Kuiper. En belooft u getrouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt? Wat is daarop uw antwoord? Ja, ja, heel graag. Dan is het nu tijd voor de ringen. Ik geef je deze ring als symbool en teken van mijn liefde en trouw voor jou. Dan zijn jullie nu officieel getrouwd. Dat mag gezoend worden!